ben Elfie Louet. Wij zijn Piet en Pieter Jan. Dat is onze dochter Katelijne Schurger. En we gaan vandaag het team van de mannen vertegenwoordigen. Girls Power! Yay. De familie Schurgers uit Bree is niet te stoppen. Zij helpen mee voor de eendjesverkoop van een Hart voor Limburg in de Kristal Arena. Wij doen mee omdat wij geloven in goede doelen. En een Hart voor Limburg ondersteunt heel veel goede projecten. En vandaar dat we ook ons steentje willen bijdragen. Het vrouwenteam heeft alvast de smaak te pakken. De mannen hebben iets minder succes. Jullie hebben ook al eentjes. Alsjeblieft, succes ermee. Dank u. Neemt u ze maar hoor, meneer. De tactiek van de vrouwen is charme aan de dag te leggen en te proberen op die manier onze eendjes te verkopen. En die tactiek is blijkbaar de juiste tactiek. Kijk een keer, alleen nog blauwe, witte en wat groene. Maar de rode zijn al helemaal uitverkocht, de gele uitverkocht, dus we gaan het zelfs moeten bijladen. Terwijl Elfie haar eendjes bijvult, draait ook buiten aan het stadion de eendjesverkoop op volle toeren. We zijn goed gestart. We zijn 3 maanden voor het evenement. Er zijn ondertussen al denk ik 20.000 eendjes verkocht. Dus, en we proberen er 100.000 te verkopen. Voor de verkoop krijgen ze ook de hulp van de werknemers van Carglass. Wij vinden dat we als bedrijf ook een sociale verantwoordelijkheid hebben om een maatschappelijke meerwaarde te realiseren. We zijn vandaag met ongeveer 75 mensen, waarvan er 25 van de Lions Club Breugel zijn en 50 van Carglass. Zijn de mannen al hier? Wij hebben een lichtmandje. Tadaa! Girls Power! Hoeveel hebben jullie er nog? We hebben nog maar 2. Wij zijn helemaal uitverkocht. Of de vrouwen ook bij de eendjesrace op 25 mei het sterke geslacht zijn, valt nog af te wachten. En het eendje dat als eerste over de meet zal komen op 25 mei wint een Mercedes-Benz A-klasse. Alle informatie over de eendjesrace vind je op de website.